Ik stel voor dat wij even iemand een gastoptreden laten doen. Oh, een gastoptreden? Een gastoptreden. En wie gaat ons dan vergassen op een optreden? Ik had bedacht dat dat wel Beppie zou kunnen zijn. Beppie, echt, zou je wat willen zingen voor ons? Beppie! Oh, dat zou wel geweldig vinden. Beppie! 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 Ja, Beppie die weet ook heel veel van fruit. Ze komt van de kruk af. Ik dacht eerst, ze glijdt eroverheen, maar nee, ze komt er vanaf. Heel goed. Beppie, geweldig. Wat ga je zingen dan? Nou ja, wat zal ik zingen? Zangeres van de naam. Doe eerst maar een Eerst maar een vies liedje gaat ze zingen. Nou ja, een vies liedje. We zitten in de lellebel hoor. Oh, dan mag het hè. Zijn er geen vieze mensen hier? Nou, Nou, dan zal ik me even voorstellen wie ik ben. Beppie, vertel. Ik ben het Mark. Nou, even Beppie. Maar met een vraagteken. Beppie met een vraagteken. Oké. Dan zal ik nu zeggen. Ik zag het al boven je hoofd hangen. Naar het zuiden van Nederland. Zuiden van Nederland. Zuiden van Nederland. Waar de zangeres zonder naam vandaan kwam. Nou, die kwam al voor de helft, hè? Maar we gaan naar het hoofd. Je bent een Limburgse fly. Nee. Dat zegt Amsterdammer hoor, wat dacht je? Maar wat heb je dan in het zuiden van Nederland gehad? Nou, die hebben van die geile liedjes, weet je wel. Oh, en jij gaat zo'n liedje uit het zuiden van Nederland zingen voor ons. Oh, die Beppie toch? Ik weet niet meer mijn geval. Midlife crisis, ja? Ja. Ik zit nog in een... ja. Ik weet niet of de muziek al helemaal klaar staat, maar vertel net wat wij zeggen, sorry. Nou, Ze gaan a cappello. Oh, dan hou ik me weg. melodie doen wat we allemaal kennen. Die allemaal meedoen. Allemaal meedoen. Hè, met de refrein. Dus, dan beginnen we met... Toen ik nog een meisje was, van amper 18 jaar, had ik nog geen kwaad gedaan, kwam nog steeds niet klaar. Toen het jongske bij me kwam, het had een kleine piemel, had ik hem eenmaal groot gebracht, het werd een grote zwiebel. Ja, la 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 la. Ja, la la la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Het jongske kwam weer bij me terug. Hij wou het weer proberen. Beppie, ga jij eens op je rug? Zal het niet forceren? Ach, mijn lieve kleine man, wat moet je mij nog leren? Eenmaal is het goed gegaan, leg allemaal de kleren. Ja, la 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 la. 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 Maar ik was nog niet tevreden, want maar even zoeken. Nane kwam weer in de reet, kwam ik bij de kloeken. Ach, ik dacht ik ga naar de ene eterclubie, want ik denk dat vind ik wel een man met alle kleurtjes. La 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Maar het was weer even pech, ik kwam weer bij die lellen. Grote vrouwen, heel gedoe, op de vrijgezellen. Kreeg hem eenmaal in mijn reet, wou het niet vergeven. Want ik wil die ene knul met een andere geven. La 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 la. La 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 la. Dochter is... Nou, ik zal maar niet verder gaan, want dan gaan we weg. Heb je nog één coupletje gehad? Ik kan het. Nee, niet doen. Nee, we gaan nou even aan. Nou, de man zegt het mag niet, maar mag het van ons allemaal wel? Nog één coupletje? Sorry meneer. Dan moet ik Soekie hier hebben, want dan mag je ze niet halen. Soekie Larry. Ja, ik ken hem op de fietspas. Soekie Larry, kan je even naar voren komen? Of staan je hakjes het niet toe? De vrouw met de mooiste borsten. De vrouw met de borst. Daar ga ik op, dat weet je wel. Daar ga ik op. Soekie, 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 Soekie. Nou, u denkt dat we er nog zoeken, maar deze heet Soekie. Kom Soekie eventjes op het podium, je kan meezingen. Ik heet geen Soekie, ik heet Soekie. Soetji. Soekie. Tering.
Nou, Zeg niet meid. nou Zoekie, ik kom niet voor de lelbel, ik kom echt voor jou. Oh, Ik heb zo'n bewondering voor jou. oh waarom? Ah, je hebt een mooi lichaam. Kijk, ik ben wel hetero, maar ik heb zoveel teleurstellingen. Ja, nee, maar Ik wil nou jou eens hebben. ik ben ook hetero, maar ik heb ook heel veel teleurstellingen gehad met homoseksuele mannen als vrouwen. Ja. En heteroseksuele mannen als vrouwen. Maar, En wat wil je met die banaan doen? kijk, is hij voor jou? Of heb jij hem voor mij? Luister schat, ik heb in Indonesië gezien, we hebben ook van die mini-bananen. Het is sprekend van mij. Voor jou? Maar dit niet. Nee? Het is niet geel, het is niet bruin aangeslagen. Het is van mij erg groen. Oh, ben jij zo groen? Uiteraard. Kan je niet zeggen over je, hè? Nou, nee. Want ik ben van de rode kant. Ik zat jaren op de wallen, dat weet je toch. Ik kwam daar altijd tegen. Dat is vast ook lang. Nou, zo hebben we weg contact. Oh ja, nee, ik dacht dat het een aquarium waren. Maar wist ik veel dat het geen vissen waren. Maar was jij dat? Ja, dat zeg je. Ja, oude vrouw. Oké. Ja, nou, het oudje van de oude fiets moest nog leren, weet je toch. Je hebt er toch een heleboel geleerd. Nee, ik heb nooit een oude fiets gehad. Ik heb altijd een nieuwe fiets gehad. Maar ik was een doorhouwer. Wat zeg je? Ik was een doorhouwer. Ik heb er niks van gevoeld, maar oké. Gaat u nog wat zingen voor ons? Nou, dat zal ik nu. Laatste couplet. Dat zal ik nu met tand. Nou, laatste couplet, dan zal ik mijn tante doen. Dan geef ik je de bananen aan jou. Zal ik mijn tante maar even doen? Zoekie, blijf staan. Allemaal! Das aan de kost aan de zon. Daar sloeg mijn hartje nog op. Eens met mijn volle morgen. Ik was finaal verloren. Hij deelde op zijn gitaar. Het trilde zacht om mijn hart. Nooit zal ik hem vergeten. En met de kost aan de zon. Het was zo fijn. Bij maneschijn. En Spaanse wijn. Om samen te zijn. Best in mijn landje. Leven en donkere lucht. Toch blijf ik heerlijk dromen. Wat mij is overkomen. Ik hoor nog steeds een gitaar. En voel zijn hand om mijn hart. Nooit zal ik hem vergeten. En met de kost aan de zon. Het was zo fijn. Bij maneschijn. En Spaanse wijn. Om samen te zijn. Allemaal! La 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 la. Ja, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik wil nog steeds een gitaar. En voel zijn hand om mijn hart. Nooit zal ik hem vergeten. En met de kost aan de zon. Het was zo fijn. Bij maneschijn. En Spaanse wijn. Om samen te zijn. Samen te zijn. Het was zo fijn. Oh yes, it was fantastic. Bij maneschijn. Under the moonlight. En Spaanse wijn. And Spanish vodka. Om samen te zijn. When we were together. Het was zo fijn. Bij En het leuke was, dit was een spontane verrassing. Maar meid, dat laatste couplet van het liedje wat je net zong, wat niet van je man mocht, maar wat het publiek wel wilde, dat willen we nu nog even.
Kom maar op. Met het laatste complot. Het laatste complot. Met de moraal. Nou, ik moet het even proberen. Zal ik de banaan even teruggeven? Nou, hoe was het ook weer? Het laatste hebben we nog niet gehoord. Dan kan ik je weer helpen, weet ik niet. Nou, dan beginnen we zo van... want het jongske was maar klein en wou mij nog wat leren. De auto was het refrein, ging het even proberen. Gaat heel goed. Eenmaal dook hij er bij me in, het was weer door de kleren. Zat toen in de boot alleen, ik moest toen emigreren. Ja, la la la. Het is 53 jaren terug, was ik al een moeder. 3 maal ging ik op mijn rug, heb die goede groeten. Want ik had maar één man, ik zal hem nooit vergeten. Eenmaal was het goed gegaan, hij heeft 3 keer gebeten. Ja, la la la, ja, la la la, ja, la la la, ja, la la la. Maar één ding wil ik zeggen. Nou, vertel. Hij is 20 jaar dood. En als ik zeg dat ik hier kom, ik denk dat hij even klappert. Maar hij zegt wel, Beb, je bent altijd je eigen gebleven. Er zijn mensen voor allemaal en ik geniet van alle soorten. Ik weet zeker dat hij het gehoord heeft, hè? Ik vond het echt schaam. Oké. Heel erg mooi en dat was een verrassingsoptreden. Dankjewel!